De rechtszaak over de moord op de 20-jarige René, met daaropvolgend een filmpje dat rondging van een triomfantelijke verdachte. Een nieuwe populaire kerk in Middelburg en zeepaardjes die uitgezet worden. Dit is een overzicht van het nieuws van de afgelopen week. Het Openbaar Ministerie heeft maandag 1,5 jaar cel en jeugd-TBS geëist tegen de inmiddels 17-jarige jongen die vorig jaar René Lavijst doodstak op het Bellamypark in Vlissingen. René Lavijst werd op 8 september vorig jaar neergestoken op het Bellamypark in Vlissingen. Hij was met duizenden andere studenten op het Kick-Off Festival om het nieuwe studiejaar af te trappen. René, die op het Scala studeerde, probeerde daar een ruzie te sussen. Een 16-jarige jongen stak hem neer en René raakte ernstig gewond. Hulpverleners hebben nog geprobeerd zijn leven te redden, maar hij overleed ter plekke. De jongen is korte tijd na de steekpartij aangehouden in zijn woonplaats Middelburg. Hij is eerder veroordeeld voor overvallen met geweld. Vrienden en bekenden van René liepen een paar dagen later in een stille tocht vanaf zijn ouderlijk huis in Vlissingen naar het Bellamypark. Daar legden ze bloemen neer en brandden kaarsjes. René Lavijst is 20 jaar geworden. En ook maandag hadden mensen zich verzameld. Het was een soort demonstratie van mensen die vinden dat de verdachte niet volgens het jeugdstrafrecht moet worden berecht, maar volgens het volwassenenstrafrecht. Omdat de 17-jarige jongen al vaker veroordeeld is voor geweldsdelicten. Hij pleegde op zijn 14e 2 overvallen op een snackbar en een juwelier in Middelburg. En daarbij heeft hij ook 2 mensen met een mes gestoken. Ook de familie van René wil dat het volwassenenstrafrecht wordt toegepast. Omroep Zeeland sprak zijn zus, Zia. Maar wij willen strijden voor René, want wij weten wat hij waard was. En wij gaan door tot het einde. Zijn er andere dingen die je zou nog kunnen doen voor hem, denk je? Ja, vooral, ik denk... Vooral dat anderen zien dat er een onschuldig persoon om het leven is gekomen om niks. En dat het belangrijk is om te weten dat dit niet geaccepteerd moet worden. En dat iemand niet zomaar daarmee weg moet komen. Want dat gevoel krijgen jullie nu, dat hij er zomaar mee wegkomt? Ja, als hem volgens het jeugdrecht weer willen berechten, dan vind ik dat hij daar gewoon wel makkelijk mee wegkomt. En dat is niet de bedoeling. En dat moet niet zo zijn. Maandagavond een nieuwe schok voor de familie van René. Er ging op social media een filmpje rond waarop de verdachte triomfantelijk en lachend vertelt dat de eis tegen hem zo laag is. Het filmpje is gemaakt in de gevangenis waar hij vastzit. Zij kregen gisteravond, de zitting was eigenlijk, het duurde heel de dag, zijn ze thuisgekomen. Al helemaal uitgeblust, aangedaan, aangeslagen. En vervolgens kregen ze van alle kanten dit ongelooflijk respectloze, maar ook vrede filmpje toegestuurd. Want dat is hoe ze dit ervaren, echt als vreed. Ze hebben eerst hun zoon verloren. Vervolgens hebben ze een klap moeten incasseren dat het Openbaar Ministerie tot hun ongeloof niet gaat voor het volwassenenstrafrecht. En vervolgens krijgen ze als extra trap na ook nog een verdachte die triomfantelijk in een gevangenis op een filmpje roept hoe makkelijk die er vanaf komt. Er is een doorzoeking geweest in de jeugdgevangenis in Breda, waar de jongen zit. De telefoon is gevonden en in beslag genomen. En het Openbaar Ministerie heeft de rechtbank gevraagd om het filmpje toe te voegen aan het dossier. Het OM vindt dat de rechtbank het mee moet nemen in de beoordeling van de zaak. De advocaat van de 17-jarige verdachte wil niet reageren. Ik praat niet met de pers, zo zei hij van de week. Waterschap Scheldestromen heeft vorig jaar ruim 8 miljoen euro overgehouden. Een gedeelte van dat geld kwam door minder personeelskosten, omdat het waterschap moeite had om vacatures in te vullen. Ook kwam er 3,5 miljoen euro meer belasting binnen dan begroot. En dus kan er geld terug naar de belastingbetaler. Wat we van de belastingen over hebben, willen we inzetten. En dan moeten we altijd in de begroting bekijken van welke risico's hebben we nog. Nu we de reservepositie verbeterd, heb ik wel de verwachting dat we dit jaar kunnen gaan inzetten. Wat dit betekent voor de tarieven, dat kan het waterschap nog niet zeggen. Het was een opvallende oproep eind vorig jaar van Diergaarde Blijdorp. Zie je een zeepaardje op het strand liggen, breng hem dan naar ons. Ook in Zeeland werd daar gehoor aan gegeven.
Het zeepaardje dat in december aanspoelde werd maandag samen met een soortgenootje vrijgelaten. Door duikers worden de 2 kortsluitzeepaardjes de Oosterschelde mee ingenomen. Op zoek naar een geschikte plek. Ze moeten zich wel ergens kunnen vasthechten onder water. Ze hebben een krulstaart waar ze zich prima kunnen vasthechten. Maar als je ze nu zomaar loslaat, dan spoelen ze alle kanten op en dat willen we niet. We hebben een mooie plek gezocht en heel rustig het bakje opengemaakt. En in eerste instantie blijven ze gewoon zitten. En er zaten wat wieren in, dus die hebben we langzaam een beetje eruit getild. En toen zijn ze echt overgesprongen, dus naar een ander wiertje toegezwommen en daar gaan zitten. We hebben ze even, ik denk wel ruim een kwartier nog geobserveerd. Dus ze gingen gewoon hun gang. Hoe schat je hun overlevingskansen in? Ja, groot. Ik denk als je op een strand wordt gevonden als zeepaardje en je hebt dat overleefd, dan schat ik de kans echt groot in dat het hier prima gaat. 5 maanden na de brand zijn de eerste bewoners teruggekeerd naar het asielzoekerscentrum in Middelburg. It was like hard a little bit to moving from the city to the city to the city. It was moving for the 3 cities. It was hard. Hij moest lang wachten omdat er veel moest worden hersteld. Het water stond je gewoon overal op alle kamers, ongeveer 2 centimeter. Na het blussen van de brand was er veel schade. Maar de begane grond en de eerste verdieping zijn nu weer bewoonbaar. Dus hier hebben we de koven, die moesten allemaal opengebroken worden. Schimmel vrijgemaakt en dan weer opnieuw betimmerd worden. Plafondplaten in de wc's moesten vervangen worden. En sommige kasten zijn zoals hier ook vervangen. De 3e en 4e verdieping gaan ook snel weer open. De verwachting is dat eind deze maand het asielzoekerscentrum weer vol zit. Maar wees belangrijk, zet uw fietsers in die lage versnelling. Want ik zag een aantal die praten zo moeilijk op gang. En dan ziet u, als u een lage snelheid heeft, dan gaat u dus slingeren. In Meliskerken werd dinsdag een doortrapdag gehouden. Senioren kregen daar uitleg en oefeningen om veilig te blijven fietsen. Veiliger fietsen tot je 100ste is het doel van het programma. Actieve senioren blijven steeds langer fietsen en dat is niet zonder risico's. Het aantal ongelukken met oudere fietsers neemt toe. Maar dat betekent niet dat ze ermee moeten stoppen. Zeker. Lekker blijven fietsen, want het is een fantastische manier om lekker in beweging te blijven. Zeker ook op de elektrische fiets, waar je net die ondersteuning krijgt. Maar wel een beetje oppassen. Altijd. Goed op blijven letten. Het kerkbezoek neemt de laatste jaren flink af. In 10 jaar tijd is 1 op de 4 kerkgangers afgehaakt. Maar er zijn ook uitzonderingen. Eén daarvan is de nieuwe Mozaïekkerk in Middelburg. Waar veel kerken leeglopen, zijn hier de stoelen niet aan te slepen op zondagochtend. Ze kerken voorlopig in de aula van de christelijke scholengemeenschap in Middelburg. Want daar is genoeg ruimte om de honderden volgelingen onder te brengen voor de dienst op zondagochtend. We willen God aanbidden, dat is echt één. We willen van elkaar houden en willen onze omgeving dienen. De leden van Mozaïek komen uit allerlei verschillende kerken en vinden hier wat ze zoeken. Ik merkte dat de eerste keer dat ik hier kwam, je mag zijn zoals je bent en dat waardeer ik enorm. En ja, we zijn er met z'n allen voor elkaar en dat gewoon enorm veel liefde. Je vindt hier echt Jezus. En dat vind ik heel belangrijk. Dat is eigenlijk het belangrijkste in heel Gods woord. En als we Jezus niet kennen, komen we ook niet tot de Vader. Wat we veel terug horen is dat mensen het heel fijn vinden dat wat we delen op zondag in de kerk, dat het ook praktisch is, zodat we er in de week iets daadwerkelijk mee kunnen doen. De voorganger van de nieuwe kerk snapt wel dat het voor sommige bestaande kerken moeilijk is om hun leden te zien vertrekken naar Mozaïek. Ja, we begrijpen altijd dat daar ergens iets van pijn ligt. We zijn een heel veelkleurig palet aan allerlei verschillende kerkjes, met een wat andere cultuur. En tegelijkertijd zijn we gewoon één grote wereldwijde kerk. Wat ik zeg, als Jezus daar centraal staat, dan hebben we een enorme gemene deler. En dan zijn er verschillen. En ik vind het mooi om die juist te omarmen. Dat hier zoveel mensen naartoe komen, betekent ook dat er mensen bij andere kerken weggaan. Zo zag dominee Bart de Bruin van de Ontmoetingskerk, ook in Middelburg, dat leden vertrokken naar de Mozaïekkerk. En dat baart hem zorgen. Als dat gemeenteleden zijn die vervreemd zijn geraakt of het geloof wat zijn kwijtgeraakt en het in die gemeente, in Mozaïek, weer vinden, weer enthousiast worden, weer het leven met God vinden, nou, is dat natuurlijk alleen maar
prima. Maar er zit ook een andere kant aan. En die andere kant is meer van, kijk, als kerk ben je familie. Broers en zussen van elkaar. En op het moment dat er mensen uitgaan, doet dat ook zeer. Maar niet alleen gaan er natuurlijk bij ons mensen weg. Ook in andere gemeentes, evangelische gemeentes, baptistengemeenten. Zeker als die kerken kleiner zijn en er gaan mensen weg, dan maakt het die gemeentes heel erg kwetsbaar. Dus dat is echt wel een schaduwkant. Dat het andere gemeentes deels leeg haalt. Een 29-jarige man uit Domburg moet Kesban Gijs uit Middelburg bijna 7 ton schadevergoeding betalen. Dat heeft een civiele rechter woensdag bepaald. De man schoot de jonge vrouw 3 jaar geleden door het hoofd. Volgens Kesban tijdens een ruzie, volgens de man per ongeluk toen hij zijn wapen schoonmaakte. Kesban lag maanden in coma en is nu invalide. De schadevergoeding staat los van de strafzaak. De Middelburgse rechtbank veroordeelde de man tot 2,5 jaar cel en ook al een schadevergoeding van ruim 2 ton. Het Openbaar Ministerie is in hoger beroep gegaan omdat ze 12 jaar had geëist. Die zaak dient binnenkort. De gemeenteraad in Terneuzen komt in actie om het schippersinternaat in de stad, de enige in de provincie, te behouden. Het internaat moet in 2027 dicht vanwege hoge kosten in combinatie met een dalend leerlingenaantal. Fracties vinden dat Terneuzen niet zonder een schippersinternaat kan. Zeker niet met het oog op de nieuwe sluis. Het internaat valt onder een landelijke stichting, dus veel kan de gemeente niet doen tegen de sluiting. Maar de raad hoopt misschien een andere locatie te vinden die minder geld kost. Op Hemelvaartsdag is het traditie. De Zeeuwse top 40 wordt gepresenteerd. Nummer 1. Voor het 5e jaar op rij staat de rollercoaster van Danny Vera op nummer 1 in de Zeeuwse top 40. Nooit eerder lukt het een artiest 5 achtereenvolgende edities bovenaan te staan in de Zeeuwse lijst. Op nummer 2 staan de La Maquetas met de klassieker Kapitein Rooibos. Over de Schelde, en de Noordzee, Bluff maakt de top 3 compleet met Aan de Kust. aan de kust, de Zeeuwse kust. Van de liefde, van de lust, steeds maar weer zal gaan verliezen. Kijkend naar beelden van het strand vertelt een rustige stem je hoe je je weeën op moet vangen. Bevallen met een virtual reality bril op. De Koninklijke Nederlandse Organisatie van Verloskundigen doet op dit moment een proef met de bril. In Terneuzen gebruiken ze hem al. En deze mag je even vastpakken. Heb je hem zo? Bevallen met een virtual reality bril op die angst en pijn kan verminderen. Verloskundige praktijk Echopunt in Terneuzen heeft deze nieuwe uitvinding aangeschaft als hulpmiddel voor zwangeren. Omdat wij merken dat vrouwen steeds meer behoefte hebben aan natuurlijke vormen van pijnstilling. Waaronder dus de VR-bril bijvoorbeeld. En dat komt eigenlijk omdat medicinale pijnstilling, zoals bijvoorbeeld de ruggenprik, toch al wat gevolgen meebrengt voor moeder en kind. En het daarom veel vrouwen eigenlijk toch eerst de natuurlijke pijnstilling willen proberen. Belangrijk is om wakker, alert en aanwezig te zijn. Bij mediteren is het doel om de juiste balans te vinden. De bril is ontwikkeld door en voor vrouwen en heeft 2 programma's. 1 voor tijdens de zwangerschap, dat focust op ademhalingsoefeningen om te ontspannen. En het andere richt zich op het opvangen van de weeën. Is het ontspannend? Ja, dat vond ik wel. Ja, er is een stem die je begeleidt door de ademhalingsoefening heen. Dus, je bent echt helemaal afgesloten van de rest van je omgeving, zeg maar. Dus ja. De bril gaat inmiddels standaard mee in de tas naar de thuisbevallingen. En waarschijnlijk gaat ook Laura hem bij de bevalling opzetten. Ja, daar sta ik zeker wel voor open. Ja, ik denk ook dat alles wat kan helpen aan natuurlijke pijnstilling, zeg maar, dat ben ik wel bereid toe om dat te proberen. Landelijk loopt er een onderzoek naar de effecten van de VR-bril. Veel Zeeuwen moeten straks een stuk verder rijden als ze met spoed naar de tandarts moeten, in de avond of in het weekend. Vanaf half juni moeten inwoners van de Beverlanden, Walcheren en Schouwen-Duiveland naar Oost-Soelburg. Daar komt een praktijk voor spoedgevallen. De tandartsen kiezen daarvoor omdat de werkdruk te groot is geworden. Er zijn te weinig tandartsen om alle spoeddiensten te draaien. Zeeland kaart het probleem van het tandartsentekort al een tijdje aan bij het Rijk. En deze maand zou het kabinet met een plan moeten komen om het tekort aan te pakken. De meeste partijen in de Zeeuwse gemeenteraden vinden dat een bonus van het Rijk om opvangplekken te creëren voor asielzoekers moet kunnen, mits het geen verdienmodel wordt.
Zo blijkt uit een rondgang van Omroep Zeeland. Maar het Rijk wil uiteindelijk ook gemeenten dwingen om extra asielzoekers op te vangen. En dat schiet veel Zeeuwse raadspartijen in het verkeerde keelgat. Juist een gemeente die heel dicht bij de burger staat, weet hoe de samenleving in elkaar zit, weet wat de draagkracht is. Daarvan zeggen wij, leg daar dan de regie en ga het niet dwangmatig opleggen, want dan ga je juist problemen creëren. Het Rijk moet serieuzer omgaan met zijn verantwoordelijkheid en gewoon de afspraken nakomen. Vorig jaar werd de spreidingswet in het leven geroepen, bedoeld om gemeenten te kunnen dwingen om bij te dragen aan de opvang van asielzoekers. Wie kunnen we overhalen om vrijwillig die extra plekken te gaan leveren? Als we dan weten hoeveel plekken er zijn en hoeveel plekken er vrijwillig bij komen, dan hou je een restgroep over en dat wordt verplicht. Om gemeenten over te halen om het vrijwillig te doen, kan iedere gemeente een tweejaarlijkse bonus krijgen van €2500 per opvangplek bovenop de bestaande vergoedingen vanuit het Rijk. Maar lang niet alle raadspartijen in Zeeland vinden dat een goed idee. Het zou niet moeten met bonussen. Als je als gemeente alleen maar mensen gaat opvangen omdat je daar een bonus voor krijgt, dat is volgens mij de verkeerde motivatie. Zou die bonus er dan wat u betreft ook gewoon af kunnen? Ja, wat mij betreft wel. Wat mij betreft wel. Iedereen die hoort gewoon zijn verantwoordelijkheid te nemen. Voor ons is solidariteit van belang en dat hangt niet af van een bonus. Maar de meeste partijen in de 13 gemeenteraden in Zeeland zien juist wel heil in zo'n bonus. Al noemen sommigen het liever een vergoeding. En dat mag soms ook net wat meer zijn als je als gemeente je verantwoordelijkheid neemt om net iets meer te doen dan de buren, omdat die dat om welke reden dan ook niet lukt. Dat vraagt ambtelijke inzet, dat vraagt wat van de organisatie. En als je daar een billijke, eerlijke vergoeding voor krijgt, dan denken we dat dat niet meer dan terecht is. Dus dan hebben we het over het woordje vergoeding. U denkt wel dat het andere gemeenten zou helpen. Ja, over de streep trekken is dan misschien een groot woord, maar in ieder geval dat ze dan eerder geneigd zijn om te zeggen van ja, oké, weet je, als er inderdaad een goede vergoeding tegenover staat, kunnen wij ook. Ja, dat denk ik wel. Dat denk ik wel. Want net, dan kom ik terug op het punt wat we net hadden over die inzet van die ambtelijke capaciteit, van je organisatie, het zoeken naar oplossingen. Ja, daar heb je middelen voor nodig. En als het Rijk daarmee komt, dan zeg ik prima. Overigens heeft de spreidingswet vertraging opgelopen. De wet had 1 januari dit jaar in zullen gaan en 1 mei jongstleden was de deadline. Maar dat is niet gelukt. Een woordvoerder laat namens de 13 Zeeuwse gemeentebesturen weten dat een eventuele bonus tot nu toe geen rol heeft gespeeld bij de besluitvorming in Zeeland. De wet ligt nu weer bij de Tweede en de Eerste Kamer. En die moeten uiteindelijk gaan bepalen of de wet er vanaf volgend jaar wel of niet komt. En daarmee zijn we aan het einde van de week en bent u weer helemaal op de hoogte. Een fijne avond.